De plectrum die je gebruikt is van heel grote invloed op je geluid. Misschien nog wel meer dan de versterker en de gitaar. En de kabel en de pedaaltjes die iedereen altijd zo graag koopt. Ik speel meestal met een vrij dik plectrum. Hoe je dat vasthoudt heeft ook een heel grote invloed op het geluid. Dus kijk, als ik zo speel, klinkt dat al heel anders als zo. Dus als je je plectrum een beetje naar beneden houdt en je schuurt over de snaar, krijg je al een heel ander geluid als dat je... En als je heel hard aanslaat, of naar beneden en heel hard, geeft al een heel ander geluid. En ook of je achteraan aanslaat of vooraan, of precies welke plek, als je... Dat zijn eigenlijk alleen nog maar de verschillen met een dik plectrum. Wat veel jazzgitaristen doen, gebruiken dit deel van de plectrum. Niet deze, maar dit. Dat is dus eigenlijk fout, maar vinden heel veel mensen. Maar dat klinkt ook heel anders. Dat klinkt veel warmer. Als ik datzelfde speel met het puntje van de plectrum. Met het puntje en daarna met het bolle kantje. Dus daar kun je een heel ander geluid mee krijgen. Dus ik probeer te experimenteren met waar je aanslaat en met welk deel van de plectrum je leuk vindt dat het klinkt. En koop een stuk of 10 plectrums om ze eens uit te proberen. Zo'n heel dun ding is voor elektrisch gitaar, vind ik, totaal niet geschikt, maar zo klinkt dat. En ik gebruik een heel dun plectrum vaak voor akoestisch gitaar om akkoordjes te spelen. Daar vind ik een heel dun plectrum geschikt voor. Terwijl als je dat met een dik plectrum zou doen, dat klinkt anders als... Dus daarvoor gebruik ik nog wel eens een heel dun plectrum voor akoestisch gitaar op te nemen. Maar voor elektrisch gitaar eigenlijk nooit. Maar voor iedereen wat wils. Dus probeer, koop een aantal van die dingen. En probeer er een paar uit. Probeer ook te experimenteren of je een heel klein puntje uitsteekt of een heel groot deel. Want een heel groot deel klinkt zo. En een heel klein deel kun je al die boventonen mee eruit laten komen. Dan druk je vlees van je duim eigenlijk in de snaar. Allemaal nieuwe geluidjes uit je gitaar. Hoef je geen andere te kopen. Toch met dezelfde.